Mijn oma aan het logeren. Ik ben de Bellinga's aan het kijken. Misschien kennen jullie die. Max! Maxie! Maxie! Max! Ik probeer mijn puppy er wakker te maken. Hé hey Max, kijk eens! Kijk eens! Kijk eens! Dat is mijn puppy. De puppy van onze oma. Ja, hey Max! Hey Max! Ja. Omdat ik heel weinig duimpjes omhoog kreeg, had opa het idee. Sommige kinderen vinden puppies leuk. Waarom film je die dan met Max? Ja, film ik die dan met Max. Met Max. Maxie, kijk eens, is dat de camera? Is dat de camera? Dat is trouwens mijn broertje. Hallo. Ja, wat wilde je zeggen, broertje? Waar wilde je laten zien in de vlog? Even wachten hoor. Wilde je je pokebal laten zien? Of wat wilde je laten zien? Wat? Oké. Van die popsockets wil mijn broertje het laten zien, maar daar hebben we dus al laten zien. Nou lieve kijkers, ze zijn zo top, ze hebben een heel goed gemaakt. Hier is Max dan. Hier is Max dan. Hier is Max. Ik denk dat ik moet stoppen met filmen van Max. Ja. Of niet? Of niet? Of niet? Ik wil nog gefilmd worden. Koek, koek, koek. De camera. Doei lieve kijkers, tot de volgende video en doei!